Je hoort een volle winterdag. Het viel ik wat kouder aan door de sterkere wind uit het oosten mee. En dat winterwaard, dat horen we wel aan te mooie takken mikain. En we hebben in de nacht meestentijds matige frost. Maar er komt ook sneeuw. En de aanroende nacht, het vreer 16 graden in Bakkeveen, matige frost dus. Wel, joen en vannacht. We hebben het over een waartype mooi een protte bewolking. Soms misschien wel wat lichte sneeuw. Maar ik weer een paar opklarings. -2 en -4 graden. Lichte en matige frost. En de wind dan uit het oosten waai. Matig en vrij krachtig. Onhellend. En die viel koud, echt koud aan. En dan morgen. Morgen een dag met zinnen, een dag met bewolking, een dag met letterkans op sneeuw of lichte sneeuw. Vooral in de joentijd en in de nacht. En dan hebben we het ook op temperaturen tussen de 0 en de 2 graden in de plus. De hoogste temperaturen op de eiland. Maar er stiert een matige en krachtige wind. De krachtige wind in het kust- en watergebied. En die maakt het voor het gevoel al je volle kouder en komt uit de oostelijke richting mee. Wel, manje, een protte bewolking en sneeuw of lichte sneeuw. Hoe daar een temperatuur om en bij 0, in de nacht nog lichte onmatige frost. En dan zetten we terug naar Ties en Maasje, dus zitten er eens even bij, maar ik weer sneeuw of sneeuwbuien. En hoe daar een temperatuur om en bij de 0 of -1, in de nacht meestentijds matige frost, -4, -4 graden. Vol op winter, en ik zei al, dat winterwaar zet voorlopig even terug. We met de manje, maar weer even in het waarsje.